Label! Goedemorgen en welkom iedereen. Ik zie het meer als een informele persmoment. Er is in de communicatie is even een fout ontstaan, een miscommunicatie ontstaan, waardoor u al een ietsje later bent geïnformeerd als het in Nederland is. Onze excuses daarvoor. Het is een kleine miscommunicatie. U hebt al de lijst. Als er vragen zijn met betrekking tot spelers, ben ik graag bereid om daar antwoord op te geven. Ja, meneer Ruiter. Goedemiddag, goedemorgen. Goedemorgen. Uw selectie bestaat uit jongens die al eerder in de selectie waren, of november of vorig jaar. En ik wil even praten over Brandon Kewers. Brandon was na die doelpunt was hij niet meer geselecteerd. Waarom nu wel Brandon Kewers in de selectie? Ik ben er open en transparant in. Ik heb deze selectie eigenlijk gepresenteerd gekregen in de zin van, dit is de selectie waar wij het in het verleden mee hebben gedaan. Ik ben gaan oriënteren en gaan kijken, zijn er nog spelers die we elders erbij kunnen gaan halen? En ben tot de conclusie gekomen, ik sta met deze groep die kwalificatie gerealiseerd heeft. En dan na Australië kunnen we verder gaan kijken of ik vind dat er een toevoeging moet zijn of een speler die zich op een dusdanige manier presenteert dat ik daar een andere keuze in kan maken. Maar in de basis, dit is de basis waarmee we vertrekken naar Australië. En met betrekking tot Kouas, die is zich aan het presenteren. Dat kan iedereen in Nederland kan dat zien, jullie kunnen dat ook zien. En die straalt uit dat hij heel graag bij de WK wil zijn. En ook iemand met ambitie. Hij had een schouderblessure opgelopen in zijn laatste wedstrijd. Was dat ook een probleem of is hij fit voor eind van maand? Nee, wat ik heb begrepen is hij volgende week weer fit. En dan zal hij bij zijn club gewoon in ieder geval kunnen spelen. Dus dan kan hij ook gewoon mee naar Australië. Hetzelfde geldt voor Comenensia? Ja, Comenensia is dat precies hetzelfde. Nou, die heeft uit voorzorg dit weekend niet gespeeld. En die zal, als het goed is, volgende week weer volledig deelnemen aan de selectie van Zurich. Ja, zijn er nog meer vragen? Lilo, heb je een vraag? Ja, ik heb in principe bijna dezelfde vraag. Het is duidelijk ook dat je hebt weinig tijd eigenlijk om zelfs iets op te kunnen stellen. Dat is begrijpelijk. Maar in ieder geval zijn er wel een aantal hangende namen die nog steeds zijn. En voor mij zeker, het is Tommy Santiago. Dat is zeker een speler die steeds op hoog niveau heeft gespeeld. Hij was captain U21 van Nederland, blessuretijd gehad. Maar er zijn toch wel mogelijkheden om na Australië toch nieuwe aanwinsten. Ja, kijk, Australië is een heel mooi moment voor mij. Te kijken naar de selectie. Weet je, als je elkaar in de ogen kijkt, dan is het altijd al ietsje anders als je voor een klein beeldscherm en je ziet de spelers spelen. Dus, en op de trainingen en hoe ze zich presenteren. Maar ook tijdens wedstrijden. Sorry. Ook tijdens wedstrijden is voor mij een goed moment om ook een globale gevoel te krijgen bij de selectie. En ongetwijfeld wat u zegt, klopt, daar lopen nog een aantal spelers waarvan je zegt van ja, komen die niet of wel in aanmerking? Ja, de twee wedstrijden in
Australië en daarna weer in Schotland. Er is toch weinig tijd in ieder geval en dat heb ik ook altijd gezegd van hoeveel ruimte zie je in om toch wel grote verandering te kunnen brengen in de basisselectie dat Advocaat heeft gebruikt deze laatste jaren. Ja, weet je, het voetbal is zo dynamisch en dat ieder moment kan het weer anders zijn. Ja, er kan een blessure ontstaan. Er kan een speler zijn die zich dusdanig presenteert in de komende maanden dat je zegt van ja, daar kunnen we absoluut niet omheen. Dus dan voel ik mij wel in mijn rol als bondscoach, ja, dan zal het ongetwijfeld dat gaan doen. Dan heb je weer die combinatie van Bazoer en Obispo. Twee totaal verschillende defensieve centrale spelers. Na 3 weken, of ja, misschien 5, 6 weken bezig om even erover te denken. Voel je een combinatie van Bazoer en Obispo middenin of voel je toch Bazoer meer naar voren spelen? Nou, ik kijk naar het totale plaatje. Hè. En het plaatje heeft niet alleen dat mensen moeten bij elkaar passen, maar ook vanuit een heldere analyse een keuze maken met wie je gaat spelen. En de heldere analyse is altijd, nou, hoe speelt de tegenstander? Wie kunnen wij daar het beste in gebruiken om de tegenstander te kunnen elimineren? En dat zal de strategie zijn, zeker op een WK. En dan tot slot, als ik het mag vragen. Je mag alles vragen. Alleen ik geef niet op alles antwoord. Voor een 5-man verdediging of heb je het niet? Nee, ik ga nu niet in op Bazoer steeds naar voren gaat. Nee, maar op dit moment, omdat ik nog aan de voorkant sta van het proces, ja, ga ik nog niet op de ins en outs over of je nu speelt met welk systeem dan ook. Dat zullen we, TZT, dat zullen jullie dan vanzelf wel zien. Maar ook dat zijn namelijk belangrijk, ik vind namelijk heel belangrijk in mijn communicatie richting de spelersgroep, dat die weten wat wij aan het doen zijn. En niet dan in één keer een losse vlodder horen uit de media. Rutte die wil per se dat en dat gaan spelen. De eerste die voor mij daarin dat moeten weten, is de spelersgroep. Dat hebben we ook, dus mijn collega heeft het ook aan u gevraagd. Zijn er wat ongeroutineerde spelers die, ja, nu zie je wel wat verandering erin, maar bijna 60% de laatste, vanaf november af, die hebben niet constant gespeeld. Ik kan ons allemaal blij maken, het afgelopen weekend, wat ik heb gezien. En ja, het maakt ons vrolijk, denk ik. En zeker met de strategie die ik voor ogen heb om spelers fit te krijgen, is dat er wel heel veel spelers de speelminuten hebben gemaakt en meer dan een uur. Ja, dit weekend dus. En als dat volgende week weer gebeurt en die week er weer en weer, dan Dus krijg je bent een beetje wel afhankelijk van de inzet van de teams. Hè? Ja, maar het is ook aan de speler zelf. Hoe presenteer jij je op trainingen? En laat jij zien daar dat jij zeg maar, bij je club je presenteert. Ja, ik ken geen trainer in de wereld die zijn slechtste spelers opstelt. Ja, ik had een vraag in dezelfde richting. Bijvoorbeeld over onze aanval. Onze aanval bestaat uit spelers, bijvoorbeeld de lokale. Deze week begint zijn competitie in de Verenigde Staten. We hebben te maken met Hansen, Chong. Die spelen eigenlijk niet. Ze zijn niet geroutineerd. Eigenlijk, hoe gaat u aan de slag voor een aanval voor de wedstrijd tegen China? Ja, weet je, ik ben nu repeterend. Weet je. Nee, maar in mijn antwoorden word ik repeterend en dat zal hetzelfde zijn. Allereerst bespreek ik dat met spelers en in dat traject denk ik dat het heel belangrijk is dat mijn communicatie richting speler X of speler Y, dat die duidelijk is, dat die weet wat die doet, wat wij aan het doen zijn. En als dan, ja, we hebben nu eenmaal te maken met dit soort spelers die niet volledig
hun wedstrijden spelen bij de club. Nou, wij proberen dat op een dusdanige manier te managen dat er straks geen probleem hoeft te zijn. Ja. Wacht. Ja. Sorry, goedemorgen meneer. Ik heb Goedemorgen. alleen maar één vraag. Dus hadden jullie de tijd om nog contact op te nemen met bepaalde spelers die momenteel niet op onze lijst staan? Ik heb mij in dit proces heb ik het allereerste natuurlijk met mensen van de bond gesproken, met de vertrekkende bondscoach, met heel veel mensen rondom het team, maar ook met een aantal spelers die ik ken vanuit het verleden. En daar heb ik er een aantal van gesproken. En staat er met hun beschikbaarheid? Nee, maar dat zijn spelers die al actief waren en die het mogelijk hebben gemaakt dat ze zich gekwalificeerd hebben voor de WK. Ja. En hoe... U heeft een selectie geërfd van Dick Advocaat. Heeft u ook het wensenlijstje van Advocaat geërfd? Ja, kun je wat concreter zijn? Het kan wel specifiek zijn hoor, want hij tegen mij was hij zag wel zitten met Bradley Koewas, met Neremel Benita van Heracles, met Ruben Kluivert, Lyon en Thomas Santiago werd al door Lilo genoemd. Zijn dat namen die ook op uw verlanglijstje staan of die u van eventueel van Advocaat heeft? Nou ja, ik ken die namen allemaal en het is aan ons als staf zijnde om nu dat in te gaan kleuren wie wel of niet A, beschikbaar wil zijn en B, zijn ze fit en zijn ze toegevoegde waarde voor dit team. Maar staan ze op uw verlanglijstje? Als je een verlanglijstje hebt, dan wil je heel graag dat het uitkomt. En ik wil eerst een goede analyse maken in Australië. En als ik het gevoel heb, als wij in Australië, dat een goed gevoel geeft met de prestatie, dan staan ze, iedere speler staat op het lijstje die iets kan toevoegen aan het team. Maar ik moet wel eerst een goede indicatie hebben van wat zijn we nu aan het doen. En u geeft die namen daarna dan pas vrij? Na Australië. Na Australië? Nee, maar waarom zou ik nu speculatief mee gaan doen aan allemaal namen die... kijk, in ieder geval een wel ingelichte journalist weet echt wel welke namen er rond zingen. Dus, Maar ook een goed ingelichte journalist mag het niet verzinnen. Nee. Maar ja, ik ben niet het type trainer en ik ben dan misschien ietsje anders. Ik hou liever eerst dingen voor mijzelf en voor mijn staf. En voor mensen in mijn omgeving voordat dat naar buiten komt. Dus deze is niet de definitieve lijst van selectie? Wij gaan naar Australië en het is een definitieve lijst. Oké. Uw zin speelt al op verder, maar... Oké, dus we moeten kijken naar Australië, dus niet naar... Nee, dit is een korte termijn, dit is een korte... een kort project in totaliteit en nu staat alleen maar Australië staat centraal. Op de uitnodiging stond de presentatie van de lijst vandaag, dus daarom. Ja, maar daar stond denk ik niet op dat dit de definitieve lijst is voor de WK. Ja. En voor je de WK-lijst, daar mag je dacht ik tussen misschien wel 30 spelers op zetten. Ja. Ik weet niet exact. 26. Maar in ieder geval, we gaan naar de WK even, de groep. Dus ik denk dat je hebt al een paar dingen gelezen over. Wat vind je van Ecuador en wat vind je van Ivoorkust? Het is de meest moeilijkste groep om als derde uit te komen. Ja, ik vind het heel vervelend, maar misschien is het voor jullie vervelend, maar voor mij niet. Maar dit was de bedoeling dat we zouden spreken over spelers en niet over de inhoud van de toekomst. Dus, en dan is het misschien vervelend als ik geen antwoord geef. Maar laten we blijven bij wat de bedoeling was. De bedoeling was, we zouden het hebben over de selectie. En nu is het duidelijk voor u dat de selectie is voor Australië en niet wat daarna komt. En ja, zo heeft iedereen een vraag. En
Ja, ik denk dat het wel, voor mij is wel duidelijk. Ik hoop dat het voor u ook duidelijk is dat dit een selectie is waarmee wij gaan starten naar Australië. Ik ga mij goed oriënteren de komende periodes. En ook daarna, en daarna komt er een lijst. En dat wordt een WK-lijst. Ja, maar dan blijf je toch met het probleem dat je die groep hebt, zoals Dick zegt. En dan natuurlijk heb je dan tel mee dan mei. En dus dan heb je april, dan mei. En dan heb je juni. En dan het zijn maar 12 weken. En de vraag is steeds, zoals gesteld wordt, je hebt jongens zoals Santiago, je hebt jongens zoals Kluivert, weet ik niet, maar een aantal jongens die toch wel behoorlijk geroutineerd zijn. En ik geef een simpele voorbeeld, Sonja Hansen bijvoorbeeld, weet ik niet eens, als hij niet gaat spelen waar hij nu speelt, wat gebeurt er met zijn spelen? Weet je, Kijk, Koeman zegt, je moet spelen om naar de WK te gaan. Is dat eenzelfde uit? Koeman. Ja. Ja, Dus hij zegt, je moet spelen. maar die heeft een ander perspectief met zijn spelers. Hè? Die spelen overal op een dusdanige level en die spelen altijd 90 minuten. Ik zie het nu niet eens zozeer als een groot probleem, maar proberen we dat wel te tackelen. En wij zitten in een andere situatie. En u geeft het zelf al aan. En ik zal even, een creatieve speler, die kan ook al is het maar een half uur, heel belangrijk zijn voor een team. Ook al heeft hij heel weinig wedstrijden in de benen. Kijk, een middenvelder moet wedstrijden spelen. Als je daarmee gaat spelen en die heeft geen wedstrijden in de benen, dan mist hij ritme. En creatieve aanvallers, die kan je zo erin gooien. Ik zie dat niet zo als een heel groot probleem, alleen die kunnen het niet lang volhouden. En nu hebt u me toch uitgelokt om over een hoop dingen te gaan zeggen. Heel knap. Dat zijn ze. Heel knap. Ja, Ik heb een vraag. Ruiter. Na Australië, wat wil je per se in Australië zien van de spelers? Losse van de overwinningen boeken tegen China en Australië, wat wil je op het veld zien qua die 26 spelers die op het lijst staan? Nou ja, ik ga dat zien. Ik ga een team dat heel graag wil. En ik word daar denk ik alleen maar in bevestigd. Ja, dat is duidelijk. Het is alleen maar, onze zorg is dikwijls heel gehecht aan het team. Dus, en we weten dat het moeilijk voor hem was en dat heeft hij ook al gezegd. Verschillende keren, hij gaat geen grote veranderingen doen. De WK, dat weet je ook, is een ander niveau. Dus je hebt jongens, daarom vraag ik ook over die groep, maar goed. Je hebt jongens die duidelijk, als ze naar een hoger niveau gaan, dan wordt het steeds moeilijk draaien voor hen. En dat is in principe een vraag dat ik nu ga stellen van grote veranderingen ga je niet zeggen nu, maar wordt het zeker 20% verandering, 30% verandering, wordt een grote verandering. Of je zegt, ik wacht af, zoals zij vraagt van, ik wacht Australië af en dan ga ik beslissingen nemen. Nee, weet je, maar dat heb ik volgens mij bij een presentatie ook al gezegd. Dick Advocaat is een zeer kundig man. En zijn indicatie over deze selectie, die heeft hij niet uit de duim gezogen. Dat is wel echt met overwogen beslissingen gedaan. Het zou toch heel raar zijn als een andere trainer komt. En die gaat in één keer totale veranderingen aanbrengen. Ja, ik zou dat niet logisch vinden. Dus. En ik denk daar wel hetzelfde in als meneer Advocaat. Zijn er nog meer vragen? Nou, Nee. naar de FK wil ik graag vragen. Hoe gaat het met de voorbereidingen, knelpunten, verder af van de spelers? Hoe staan we nu? Nou, als. Het project? Ik pak hem even zo. Als we mogen vragen. Nee, ik hou het ook heel kort. In principe qua voorbereiding zit Wouter Jansen, we hebben iemand vanuit Nederland zeg maar, die het hele proces goed begeleidt, in ieder geval zorg dragen voor het hele logistiek werk, samen met mijn persoon. Dat loopt best wel goed. Dus het is een kwestie van nog de kleine details zeg maar,
In ieder geval kan ik aangeven van het loopt heel goed. Dat is het enige wat ik dan kan verkappen. Vanuit FFK proberen we het zo goed mogelijk de zaak voor te bereiden. En daar zijn we er zeker mee bezig. Goede presentatie, laissez-faire. Nou, wanneer Gilbert aanwezig is, inderdaad, dan wordt dat bekendgemaakt. Maar nu is het zo van... Een nieuwe uniform. En ook wat anders. Maar nu hou ik hou het ook heel kort. Dat gedeelte is des president, zeg maar, dus de voorzitter. En dat komt inderdaad wel een andere uitnodiging voor dat gedeelte om dat gedeelte te presenteren. Maar nu is het gewoon de spelers in ieder geval, dat was de bedoeling voor vandaag. Nog een kleine vraagje? Ja, kijk, een korte vraag. U was in het stadion vrijdag om een lokale wedstrijd te zien. Niet van het niveau natuurlijk, maar wat vond je van de sfeer, van het voetbal van Curaçao? Ja, ik heb, voor mij was het zeer vermakelijk. Weet je, de fans zijn heel emotioneel en veel temperament. En in de wedstrijd ook. Daar zie je al dat beide teams toch wel een volle overgave spelen om een wedstrijd te winnen. En dat gaat niet altijd gepolijst, maar het is wel zeer vermakelijk. Bedankt voor het komen. Als er geen vragen meer zijn, hartstikke bedankt in ieder geval voor iedereen van de pers de komst. En we blijven jullie informeren zo goed mogelijk. Dus als er weer nieuws is, dan zorg zeker vanuit het FFK dat gedeelte voorbereid wordt. Mijn dank is groot, maar je dank is. Eens gelijk.